belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft vanochtend in hoger beroep vonnis gewezen in een Arubaanse zaak en in een Curaçaose zaak betreffende het huwelijk tussen paren van gelijk geslacht. Het hof heeft bepaald dat het huwelijk tussen mensen van dezelfde sekse op Aruba en Curaçao moet worden toegestaan. Kijk naar de uitleg van het hof. Dames en heren, samengevat oordeelt het hof als volgt. In de wetgeving van Aruba en Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Uit rechtspraak van het Europese Hof van de Rechten van de Mens volgt dat die stand van zaken geen schending van het Europees Verdrag van de Rechten van de Mens oplevert. Cruciaal daarbij is dat het EVRM een bepaling kent waarmee het traditionele huwelijk tussen personen van verschillend geslacht is verankerd. De staatsregelingen van Aruba en Curaçao kennen die bepaling echter niet. Zij kennen wel het discriminatieverbod. Het Hof komt tot de conclusie dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en dus onverenigbaar is met de staatsregelingen. En daarom verklaart het Hof voor recht dat bepalingen uit de wetgeving van Curaçao en Aruba geen toepassing vinden voor zover daardoor het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Verder merkt het Hof op dat in Curaçao het EVRM wordt geschonden en de staatsregeling wordt geschonden doordat er geen geregistreerd partnerschap is ingevoerd. De uitspraken van vandaag hebben geen gevolgen voor de wettelijke regeling van adoptie en verder moet worden afgewacht of partijen in cassatie gaan en zo ja, hoe de Hoge Raad erover zal oordelen. Zoals u net heeft kunnen zien in het eerste item heeft het gemeenschappelijk hof van justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba geoordeeld dat partners van hetzelfde geslacht op Aruba en Curaçao met elkaar moeten kunnen trouwen. In de landen is dat momenteel niet mogelijk. Het hof vindt dat partners van gelijk geslacht nu het recht wordt omzegd om deel te nemen aan het huwelijk en alle waarden die eraan verbonden zijn. Daarom komt het hof tot de conclusie dat het uitsluiten van een huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en onverenigbaar met de staatsregelingen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied heeft vanochtend bekendgemaakt dat marineschip Zijne Majesteit Holland een grote hoeveelheid drugs heeft onderschept in de Caribische Zee. Een patrouillevliegtuig van de kustwacht Caribisch gebied ontdekte op volle zee pakketten met drugs erin. Zijne Majesteit Holland stuurde haar snelle onderscheppingsboot en de boordhelikopter van de Amerikaanse kustwacht naar het gebied om te zoeken naar de pakketten. In totaal is er ruim 5000 kilo drugs uit het water gehaald. De drugs zijn overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht en inmiddels vernietigd. De afgelopen periode is er veel discussie geweest over een vrachtschip met de naam Colon dat olie naar Curaçao heeft gebracht. Daarmee zou Curaçao internationale regels overschrijden, zeggen sommige mensen. Maar Caribbean Petroleum Refinery laat nu weten dat het olie betreft dat door Venezuela wordt vervoerd om aan een derde partij te betalen. Curaçao overschrijdt daarmee geen sancties of regels, aldus Caribbean Petroleum Refinery. De Extra schrijft vandaag over een man die gisteren bij een snack in de wijk Juan Domingo is beschoten. Hij stond bij de snack toen er een Kia Soul met een rode kleur voor de snack stilstond en meerdere keren op de man schoot. Hij werd geraakt in zijn benen, maar wist nog wel weg te rennen. Uiteindelijk heeft een ambulance hem op de Jan Noorduinweg opgehaald en naar het ziekenhuis gebracht. De politie onderzoekt de zaak.
De Extra schrijft vandaag dat er veel wordt gespeculeerd over het voortbestaan van het COHO. Het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling is nooit omarmd door de eilanden in het Caribisch gebied en lijkt nu ook op een zijspoor te zijn gezet. Dat meldt de Extra naar aanleiding van een bezoek van de Arubaanse minister-president aan Aruba, waarin onder meer gesproken is over de wijze waarop de eilanden en Nederland verder kunnen gaan in een orgaan voor hervorming en ontwikkeling. Op Curaçao is er onder de bevolking veel kritiek op het reisgedrag van parlementariërs. De Extra meldt vandaag dat er momenteel 2 delegaties in het buitenland zijn. Eén delegatie bezoekt de Parlatino-vergaderingen in Panama. Een andere delegatie is onderweg naar Nederland voor het bijwonen van de Interexpo op 7 en 8 december. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.